Ik heb deze hele video geanimeerd met alleen YouTube ondertitels. En als je nu niets ziet, betekent dit dat je ondertiteling moet inschakelen en de video opnieuw moet afspelen. Dan verschijnt het voor je. Het vertraagt waarschijnlijk je apparaat nu, dus sorry bij voorbaat. Maar reageer als je deze video overleeft. En als de video te langzaam afspeelt voor jou, kun je het delen met een vriend in een Discord kanaal en naar de preview kijken. Daar. Het zal veel beter lopen en je kunt waarschijnlijk je vrienden ermee trollen. Zorg ervoor dat je de ondertiteling aanzet in het kleine voorbeeldvenster en je zult alle ondertitels veel duidelijker kunnen zien dan wanneer je de video volledig bekijkt. Aangezien de Discord voorvertoning kleiner is, zal het met betere frames per seconde lopen en de afbeeldingen veel scherper maken. En voor degenen die nog steeds in volledig scherm kijken en nu ik je apparaat heb vastgezet, laat me je alles vertellen over mijn geweldige kanaal waar je coole animaties en interessante dingen over YouTube zult vinden. Dus aarzel niet om te abonneren, jongens.